Ma, ito ni different sa dunala ko dang alakat ko ma-ex ko yaw. Maar ik zei kreani khayali man. Ja, die klein namen ka. Nee, jullie kan ik laten elkaar die kleine. Kijk je wat ze zei van. Die kleine was laat ja pero. Toen ik bloembakje employee zei die. Dus het 3 uur voor me uitbetaling stuk. Toen ging ik op bloembak employee zei. Toen had ik daar achterkom. Ik wil een goede mens verlopen. Kom ik dan nog wel op de is. God's plan is moest nou, ik zie het wel aan die kleine met payment van alle ding. Als iemand wat voor mij kapie. Die man, ik is nog bij de gezegd van drijfpad zijn nummer gevat is God's plan. Ja, hij heeft die nummer gemaakt, maar als mijn lifestyle. Als jouw lifestyle. Wat een nummer? Maar hoeveel krijg je nou van hij nummer wat hij nog zoeken dan is het. Even zien. Zo hij friet nou jou te zeggen en zij krijgt. Ah, maar sprom artis ja. Hey bro, weet je bij wie de rijdt nummer is die ook? Bij wie? Met die man van ik gezien toe. Alle ding moet ik eens doen, maar ik zie dood niet. Zij liegen nog. Die is een volle draai gewoon die joh. Ik denk was hoeveel 2-3 daar. Ay. Una. Kaya tu jai number sama. Die vrijdag maar. Hier gillen mij, hij doet een spijtje. Die zondag 10 uur kira ik wakker. Ja. Zij te steken gaat die Kijk we zoeken hier ik al suicide gepleegd. Net om iemand anders op brein te klimmen. Om goed te doen. Maar het met terug is die laatste keer wat ik suicide gepleegd. Dus ik word die vader maar oké. Ja terug aardig toen mijn week klaar maar wat ik heb klaar maar dan kom ik terug. kijk tu jai ya na number ma van work. Het jai geweest. Maar draait ze aan hij tegen wegen en nummer. Je weet wel, dat doen het voor hun naam. Als ik dat voor entertainment ga doen. Als dat die music video was. Die music video gaat. DJ Killer te zoeken aan, hoe kent zij wat DJ Killer? Young money, record label company. Als het ja. Like it man. Nike likes, it likes. Say no more. I like it. Nee, het is gevaarlijk joh. Ik moet het zien. Maar Bruno yang kasi na Rico guys. Ano? Rico sa lugar jai ma tuwo mo ito. Asan yung best. Ik kan het maken, maar dan heb ik reels, als je reels wil aan ze, dan moet je dan face. Yo, my bro, ay man asan yung goed sa Zij kan niet hele gejaagd, maar kan niet hele gejaagd voor jou. Dood gaan. Wat ik kan van malen.